Hey Johnny. Doe maar lekker lezen. En Jacobien. Ja, ik ga naar je jas. Deze jas, I got it from Greg. And I said to Greg, well, I have to put the logo on it. I'm happy with this coat. And that one I also got from Greg. But yesterday I was at a stable with Bos Rijn and we bought 2 friends for Tekla. Oh, nice. So I have to make a little room for them so they can together in one stall. Tjerk. And I got these. Perfect. Nice and warm. Sanne kan uit deze box. Die kan bij Reina. Dus dit is de ouwert. En de ouwert heet Vera. En dit is de ieme. En de ieme heet Tjerkje. Hey. Nou, deze hinders zijn nog net zo volle wend als uze hinders. Wat? Ja? Zo bang binnen ze. Kom maar, Vera. Tjerkje? Hey Johnny. Even niet hè? Oh. Daar ligt een appel. Zo even mazzel. Nee. Kom, goed zo. Dit is Vera. En dat is Tjerkje.
Vera. En dat is Tjerkje. En Tjerkje, haar halster is los. Maar die krijg ik net zomaar vast, want ik kan hem net vangen. Hé, hey, Vera. Goed zo. Hé, hey, Tjerkje. Goed zo. Kom maar. Goed zo. Ah. Marije. Marije. Ja? Dorst. Ik doe dit even waar. Dit is Geertje. En dat is Wouter. Hey Wouter. Hey. Frida een beetje.
Oh, Ik voel al dat mijn vraag. denk ze wel wel mee? Oh ja. Ja? Ja. Wat gebeurt er? Hij zit hier wonen. Ja? Hey, hoe heet die? Kruisjesstaart. Ja. Kruisjesstaart. Ja. Dit is een Is dat 10 hinder? ja. En die vinden. Nee, dat is George, die is van Kim. Hier, Daisy. Mathilde en Sanne. Ik wil graag een foto maken van de sietkant. Maar dat lukt net. Hoi. Nou, doei.